Hoi, ik ben chef Stef en we gaan vandaag het heel lekker maken. We gaan met bananen, chocola en aardbeien. Ik heb smeltchocola. En je kunt het ook doen met pasta of Nutella. Of gewoon met chocolaatjes. Wat hebben we allemaal nodig? Een kwast, een pizzadeeg of een pasta rol, een klein lepeltje, een mesje, bananen, aardbeien, koeiersuiker, chocola, bladerdeeg, eieren en een spuitzak. Het beste een plaaiendeeg in een hele grote rol. Dus geen vlekjes. Goed, we gaan beginnen. Eerst was ik de aardbeien. Zo, die zijn lekker fris. Nu haal ik de kreuntjes ervan af en nu snijd ik de kleine stukjes van. De aardbeien zijn gesneden. En nu ga ik de chocola smelten. Dat doen we op Berg Marie. Ik heb speciale smeltchocola. Maar je kent het ook doen met normale chocola. Dit doe ik in een pannetje met water. Zoals je ziet is nu de chocola smelten. In de tussentijd ga ik de banaantje. Hallo? Hallo? Waar is dat? Waar? Oh ja. Met de hulp van mama hebben we het goed geholpen. Chocola is klaar, nu gaan we in de banaan spuiten. Mam, help me met de spuitzak. Nu gaan we ze vullen. Zo, zoals je ziet, zijn ze allemaal gevuld. Nu moet ik de aardbeidjes erop doen. Nu is het tijd voor het bladerdeeg. Ik ga nu banen van snijden. En ik kan of met de pasta roller of met de pizza roller. De oven heb ik veel warm al. Oh shit, nee, ik moest. De oven heb ik al veel warm op 200 graden. Nu wikkel ik de bananen in het bladerdeeg. Het inwikkelen is heel ingewikkeld, dus mama helpt me daarbij. Zoals je ziet zijn ze allemaal ingedraaid. Nu koop ik een eiken om ze in te smeren. Zoals shokes. Nu koop ik het eiken even doorheen maken. Nou, zoals je ziet is er al geklopt. Nu ga ik ze met het eiken erover doen. Ik weet niet wie lang ze in de oven moeten, maar ze zijn wel klaar. En soms moet ze even kijken dat ze goed zijn. Ik denk ongeveer 20 minuutjes. Maar dat vertel ik zo meteen, want dan weet ik dat ze klaar zijn. Dus dan niet te worden. Zo, je ziet dat ze klaar zijn. Dus nu moeten ze even afkeuren. Ik heb met het aardbeidjes en het slagroombier gedaan. Ik heb lekker chocola en poeiersuiker erop. Nu smellen maar.
Heerlijk. Nou, dit was hem weer. Tot de volgende keer. Hoi.